Het is toch lekker spul, hè, maar heerlijk, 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 heerlijk. Ja? Ja, lekker, lekker, lekker. Karwei is geklaard. Nou, dan maar wees maar naar binnen, denk ik. Dan ga maar in naar binnen, nou, de praat is wat makkelijk genoeg. Je bent in je café Spaltenberg in ter Westplan. En de kastlijn is Jalke Nijnhuis. Die staat hier achter de paard. Lekker, lekker, lekker. Het is toch lekker spul, hè, maar heerlijk, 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 heerlijk. Ja? Ja, lekker, lekker, lekker. En ik moet mijn kast er ook nog maar verzinnen. Nou, dat is mooi ervan. Dit is al drie keer. Drie keer al. En nog steeds mijn plezier. Ja? Ja, nog steeds mijn plezier. Nou, wat wil je nou meer? Wat wil je nou meer? Ja. Dan heb je dat ik al heel wat mooi maken, denk ik. Dat moet je wel op rekening, dat moet je wel op rekening. Net te beschroeven wat ik mij maken. Ja? Net te beschroeven. Een shitpartij en van alles heb ik mij maken. Ja, van alles. Ik kwam hier al wat verdwaasd binnen. Maar hier zie je al wat drank en drugs aan waarschijnlijk. En toen kwam dat trouw en toen hoorde er in één keer een geluid achter de bar. Toen werd het leuk. Toen zei ik, oppakken. Toen werd het voortgang. Maar ja, later kwam er weg. En hij zou betalen, maar ik kwam net met de beurs en hij kwam met het geweer. Ja, dat weer heel wat was. Maar, wonder boven wonder, het is goed ouder. Hoe vaak heb je shitten? Ah, man, keer of 12. Keer of 12. Boom koffiezetapparaat zit er niet in. Kijk, boom de Canadel, net lek de kan. Dan heb je de broek vol, denk ik. Voor mij heb ik dat hier net iets verhaan. Nee? Nee, heb ik dat hier net iets verhaan. Zeg ook dat. Ja, het staat even stil dat hier. En in één keer, ja. En later praten we zijn wat hebben we gelogen. Ja, zeg ook dat. Want hoeveel mensen zitten hier dan? Ik heb 12. Ik 12. Ja, bos, ik heb En 12. daar had er al nog in shitten. Ja, ja. Hier zie je die in. En hier zie je die in en daar had er tussen terug. Nou. Maar, die mensen hebben gelogen hoor. Je net een fantastische skutter dus. Wat dat betreft net, maar dat wie is geluk juist. Ja. Dat is geluk. Of je bent een soort van Lucky Luke dat jou hem zou ontweken. Ik denk dat de Engels iets om me heen zweeft ha. Dat denk ik wel. Ja. Ken het woord. Ken het woord. Jo, hij is een bierkick zeg maar op, hè? Ah, de eerste word je, maar jongens later dan ik zeggen wat gaan en wat minder. Hè? Dan is het net zo hard meer. En je moet je eigen snelheid aanpassen, hè? Dan moet je nooit boven die toeren draaien. Hè? Maar dan is het niet de waar. Dan is het niet de waar. Op het boot zit Joke en Joke. Ja. Joke die is in 2000 voortgang. Ja. Maar we kennen haar best, ja. Geen verkeerd woord over haar. We kennen haar best. Ze komt hier naar wol en met de band wol en met de liedband wol. Niks los. Maar ja, je begint op blijven met je klanten te leven, hè. Als je een café hebt, dan begin je met je klanten te leven, hè. Dan vergeet je de huishouding wel eens, hè. Zeg je dat dan, hè? Als je 30 keer met je klanten om praten en door, ja dan, hè. Zeg je dat? Zo is leven. Jo, je hebt nog wel wat mooie vrouwen hier net hingen. Ja! We willen wat beleefd zien, maar we zijn er nog net vies van. Zo kijk eens nog net. We hebben er altijd nog wel leeg voor. De laatste jongens heb ik naar een doen geweest hier, ging mijn vriendje, ben ik naar een doen geweest. Maar ja. Je moet van hem optillen, maar ze weer nog zwierig, je er een hele hub aan. Maar ze kwam van de groen. Ja? Ja.
Ik kwam van de groen. Noorden daar spierpijn of? Nee, jongen, we zijn wat gewend, hè. We slepen altijd met een kist bier om, hè. Daarom zit ik. Je moet er wat in beweging blijven. Stilzitten geen, niks weg. In beweging is spel. Want ik ging een omke vroeger, die ging een café in Deersum. En die man die holde direct mee op. Hier een flesje in snitswijn. En opleid, de man weer er hulp mee aan. Hij praatte net met zijn klanten, hier niks met de douane. En opleid, seizoen verhoesje, naar een leefbouwwending. En zo verhoesje, had hem niet hard opgehongen. Nou, zei dat wil ik net. Hoor op, ik moet er net om denken, zo'n touw om mijn nek. Oh, hoor op. Mooi staat er ook in. Maar het ligt meer bij de ene, dat is net best. De eerste week is mooi. Ik zei, hè. Ben ik eindelijk van dat gezeur en gejammer en dat gezoep wou. Maar dan komt het. Dus, trots zetten. Zit ik de woordenkast lezen, net op hoor jongens, gewoon trots zetten. Zeg maar.